Dat is voor wat betreft de rechtbank Noord-Nederland is dat volkomen onterecht. Er zijn hier erg veel zittingen, die zullen hier blijven. Er zijn hier mensen die hier werken, die hier op kantoor werken. Er zijn natuurlijk ook mensen die regelmatig in Assen of in Groningen moeten zijn. Groningen heeft weliswaar de zetel van het bestuur. Maar ook mensen die een standplaats Groningen hebben, zullen ook nog regelmatig hier in Leeuwarden zijn. Waar de rechtbank aan het Ljouwerszijlaan inrent, zal net eens zo volle vernemen van de verhoorings. Die binnen vooral achter de schermen. Doel is zaken beter en gauwer aan te handelen. En waar in vakantietijd of ziekte zittingen moesten worden vervallen, dat die nu door kunnen gaan omdat je mensen van een andere locatie kan vragen om in te springen. De heerste baas van de rechtbank in het noorden kan hem vinden in de recente landelijke ontwikkeling in het strafrecht. Meer niet naar het publiek en de parsen, maar ook dat slachtoffers van misdrijven naar een grotere rol spelen in de rechtszaal. Er wordt ook van tevoren overlegd over of men spreektijd wil hebben en zo ja, hoe lang dat duurt. Er wordt ook na de zitting gekeken wie gaan de zaal uit en wanneer en moet dat onder begeleiding. Wij zijn als rechters wel eens bang geweest dat daardoor te veel de aandacht verschuift naar slachtoffers. Nou, daar zijn wij professioneel genoeg voor om dat zeg maar in evenwicht te houden. Maar veel misdrijven hebben voor slachtoffers en nabestaanden traumatische gevolgen. En die horen een volwaardige plek te krijgen in ons proces. In Ljouwert lees intussen de draaiboeken klaar voor de rechtszaak Vaatstra. Na week woensdag is de eerste Sandy de pro forma zitting. Er wordt dan een tussenstand van het onderzoek naar verdachte Jasper S. Bij onder andere een psychiatrische rapportage. De verwachting is dat later dit jaar het echte inhoudelijke proces plakvinden zal. Maar na een week al binnen er 22 journalisten uit binnen- en buitenland aanwezig. Wij houden er rekening mee dat er zoveel mensen zullen zijn dat wij eigenlijk het hele zittingenzaalcomplex hier op de begane grond ruimen we daarvoor in.